Dit is Elbrich. Het is een binoom. Versteen. Poetsen. Met z'n leren. Goed zo. Braaf. Goed zo. Hey, hey. Vind je het net leuk? Zo met het leren. Vast te staan. Goed zo. Braaf. Hey. Dit is de Lodewijk. Hey. Dit is de R-rit. Van oh, braaf. Ik steer een beetje gevaarlijk. De R-rit van Jolijt. En dit is de Lodewijk van Sjerkje. Ja. Dit is Frida. Ja. En Elbrich. Mooi. Misschien hebben we al wat meer. Lukken. Hij stijgt zo weer, hè? Denk erom. Nee, dan maar ouw. Goeie leer. Die vooraan is een gezelschapsvier. Dat die 4 putten en wat het dan. Ja.
normal one and another one. Oh, gosh. Okay. Daar hoor je. Nee. Ja, die staat dan aan laten nog maar even zien. Mooi Fries ding erop. Ja, dat is leuk. Dat weet ik niet. Deze kant is niet. Overal.
Yes.